dokterbenet van het Franciscus Vlietland Ziekenhuis. Het is de week van het oorsuizen. Wat is dat nou precies, oorsuizen? Oorsuizen is hinder die mensen kunnen hebben van geluid wat niet van buiten komt, maar wat vanuit het hoofd komt. Ja. En wat zijn de symptomen daarvan? Nou, dat mensen dus last hebben van een continue piep, een fluit, een sis, een ruis, een brom, een zoom of wat voor soort geluid dan ook. Ja, en hebben mensen dat dan ergens opgelopen door middel van harde geluiden? Ja, de meest voorkomende vorm van oorsuizen is de zogenaamde subjectieve tinnitus. Dat is een moeilijk woord voor een oorsuis die je alleen maar zelf kan horen. Andere mensen kunnen dat niet horen. En die loop je meestal toch op door slijtage van het gehoor. En dat komt meestal door lawaai. Ja. Is er nou eigenlijk wat aan te doen? Er is heel veel aan te doen. Alleen het is niet zo dat je even met een pilletje het oorsuizen weg kan halen. Je kan wel op een heleboel verschillende manieren er beter mee leren omgaan. Waardoor het van een grote hinder naar iets wat er is kan zijn. Maar niet meer dan dat. Nee. U kunt het dus niet helemaal weghalen? Nee, dat kan niet. En misschien dat het ooit in de toekomst wel mogelijk is. Maar op dit moment is het lastige dat het echt diep in de zenuwen van de hersenen plaatsvindt. En ja, daar kan je niet zomaar stukjes uithalen om dat uit te zetten. Nee. Hoe ver is men eigenlijk in het onderzoek naar oorsuizen? Zegt u van een aantal jaren dan is het opgelost? Of is het nog een hele geheimzinnige klus? Nou, er is weinig geheimzinnigs aan, maar het is met name heel moeilijk te onderzoeken, omdat het echt diep in de hersenen plaatsvindt. En daar kan je dus moeilijk allemaal proefpersonen voor krijgen om dan zomaar met elektrodes bij een levend iemand in de hersenen te gaan meten. Ja. En op dieren kan je het ook niet doen, want je kan zo moeilijk aan ze vragen waar ze last van hebben. Ja. Welke soorten geluiden zijn er eigenlijk te onderscheiden? Nou, de meeste mensen hebben last van een hoge ruis of een hoge piep in het oor. Maar zoals ik daarnet zei, het kan dus een brom, een sis, een zoom, een fluit, maar ook gerinkel of sommige mensen met een heel slecht gehoor, die kunnen zelfs flarden muziek horen. Ja. Even het verschil tussen medicijnen en opereren. Heeft opereren zin? Zijn er medicijnen? Nee, opereren heeft eigenlijk geen zin. En medicatie, er zijn er wel een paar, maar die hebben vaak meer bijwerkingen dan nuttige werking. En die werken ook maar heel kort en die hebben dan ook een groot verslavend effect. Over het algemeen kalmerende medicijnen en ook alcohol kunnen goed werken tegen oorsuizen, maar daar wegen echte voordelen niet tegen de nadelen op. Nee. Wat zijn eigenlijk de eerste symptomen en op welke leeftijd komen die? Nou, oorsuizen kan je op elke leeftijd hebben. Maar het enige symptoom wat je ervan hebt is eigenlijk die piep in je oor. Ja. Er kunnen natuurlijk meer dingen bij voorkomen, zoals ook last van gehoorverlies. Dat is vaak de oorzaak. Maar het kan ook gewoon los voorkomen. Ja. Hoe komt het nou dat heel veel mensen er last van hebben? Vanavond heeft u een bijeenkomst, die was in no time uitverkocht. Is het zoiets algemeens dat mensen het bijna altijd oplopen? Nou ja, als we maar oud genoeg worden, heeft iedereen wel slijtage van zijn oren. Maar het is echt veel en veel en veel te veel lawaai om ons heen. En dat is al met jongeren met iPods, vroeger met name op het werk. Er wordt tegenwoordig beter op gelet. Maar mensen dragen dan 8 uur lang op hun werk oorkappen en zitten op weg naar huis de autoradio weer op 11. En dan gaat het alsnog mis. En dan de combinatie, want oorsuizen en de ziekte van Meniere hebben iets met elkaar te maken. Wat is die overeenkomst? Nou, de overeenkomst is dat dus van die Meniere aanvallen je oor beschadigd kan raken. En door dat gehoorverlies kan je weer dat oorsuizen krijgen. Ja. Bij de ziekteverzekeraars zijn mensen die willen eraan geholpen worden. Dat schijnen heel dure operaties te zijn. Biedt dat dan iets van soelaas of is het wat u net zei, eigenlijk is er niets aan te doen? Nou, er zijn wel een aantal operaties die gedaan worden voor de ziekte van Meniere. Maar er zijn er nog geen enkele operatie daarvan is al gangbare praktijk. En dan heb je dus over hele kleine aantallen mensen die er al mee geopereerd zijn. En we weten ook van onderzoeken dat de eerste paar mensen die altijd met een nieuwe techniek geopereerd worden, dat is altijd heel goed. Maar dan blijkt toch vaak wel later als er grote studies gedaan worden, dat het toch veel minder succesvol is als je het in één keer bij iedereen gaat doen. Ja. En ja, zelf moet je altijd afvragen, wil je een van die eerste proefpersonen zijn voor iets wat misschien wel hele nog onbekende bijeffecten op de lange termijn heeft. Ja. Ten slotte, mensen die nu naar aanleiding van dit gesprek denken, het fluit in mijn hoofd, ik ben een beetje draaierig, direct naar u toe komen? Nou, direct komen heeft meestal ook niet zoveel zin. Sowieso moet je toch eerst langs de huisarts gaan.
Maar ja, als je echt duidelijk van die aanvallen van de ziekte van Meniere herkent, is het wel goed om een keer in ieder geval doorgestuurd te worden naar de KNO-arts om ook eens een goede hoortest te maken.